Wie is er rijker? Koning Willem-Alexander of ik? Hallo allemaal, Dutchies to be. Ik ben vandaag een beetje verkouden. En misschien hoor je dat ook aan mijn stem. Maar ik ga alsnog deze video voor jullie maken. Want ik wil jullie vandaag nog een keer iets leren over de comparatief en de superlatief. Dus de vergelijkende trap en de overtreffende trap. En 5 weken geleden heb ik de eerste video gemaakt over deze 2 dingen. En daarbij keken we vooral naar hoe je ze vormt. En we hebben toen ook alleen gekeken naar de comparatief en superlatief achter een zelfstandig naamwoord. Voorbeelden hiervan zijn bijvoorbeeld: mijn auto is snel. Dat is het bijvoeglijk naamwoord. Maar jouw auto is sneller dan mijn auto. Dus sneller dan. En de Ferrari is het snelst of het snelste. Een ander voorbeeld. Toms idee is goed. Maar Antons idee is beter dan Toms idee. En mijn idee is het best. Of mijn idee is het beste. Dit zijn voorbeelden van de comparatief en superlatief van de vorige video. In deze video gaan we kijken wat er gebeurt als je de comparatief en superlatief voor het zelfstandig naamwoord zet. En we gaan ook kijken naar wat je eigenlijk zegt als 2 dingen gewoon hetzelfde zijn. Laten we kijken weer naar de auto en snel als we die dus voor het zelfstandig naamwoord zetten. Ik heb een snelle auto. Maar heb jij misschien een snellere auto? En is de Ferrari dan de snelste auto? Tom heeft een goed idee, maar Anton heeft een beter idee. En ik heb het beste idee. Dus in deze zinnen nu staat steeds het adjectief, de comparatief en het superlatief voor het zelfstandig naamwoord. En misschien heb je al gezien dat nu de vormen, sommige vormen, een beetje anders zijn. Dus daar gaan we nu nog beter naar kijken. Allereerst met gewoon het basisadjectief hadden we eerst: de auto is snel. Ik heb een snelle auto. Jouw auto is sneller dan mijn auto. En heb je ook een snellere auto. Dus allebei hebben we hier een comparatief. Maar in de eerste constructie zonder e en in de tweede met e. De auto is sneller. De snellere auto. En bij de superlatief en snel en auto hadden we eerst: de Ferrari is het snelst of het snelste. En in de andere: de snelste Ferrari. Dus het snelst of het snelste, optioneel. De snelste Ferrari. Niet meer optioneel. Hier moet altijd een e. Waarom is er nu dus snellere en snelste als je het voor het zelfstandig naamwoord zet? En dat is omdat hier de comparatief en superlatief zich een soort van gedragen als een adjectief. En misschien weet je dat een adjectief, als je die voor het zelfstandig naamwoord zet, bijna altijd een e krijgt. Dus snel, snelle. En nu sneller, snellere. En snelste, altijd snelste. Zoals je misschien al hebt geleerd, krijgt een adjectief dus bijna altijd een e als je het voor een zelfstandig naamwoord zet. Met alleen 1 uitzondering, namelijk als je het adjectief voor een zelfstandig naamwoord zet dat een het woord is en indefiniet is in de zin. En wat dat is, daar gaan we straks beter naar kijken. Maar meestal krijgt het dus een e. En
Waarom zeg je in zin 1 de Ferrari is het snelst of het snelste? En in de tweede de snelste Ferrari. Dus waarom eerst het en nou de? En dat is omdat als je de superlatief na het zelfstandig naamwoord zet, dan wordt het gezien als een zelfstandig naamwoord. Ook zelf. De auto is een zelfstandig naamwoord, maar ook het snelst of het snelste is in deze zin ook een zelfstandig naamwoord. En dit is een groep met altijd het. Als je meer wilt leren over wanneer je de of het gebruikt, kijk dan deze video. Hierin geef ik heel veel categorieën voor de woorden en het woorden. En de link naar die video staat in de beschrijving. Nou, als je de superlatief voor het zelfstandig naamwoord zet, dan is het geen zelfstandig naamwoord meer, maar het gedraagt zich dan als een adjectief. En dan gebruik je dus gewoon het lidwoord van het woord zelf waar je iets over zegt. Dus zoals de snelle auto is het dus de snelste auto. En ook de snellere auto. Laten we nu ook kijken wat er gebeurt als het zelfstandig naamwoord van de zin een het-woord is, zoals bij het idee. Eerst, Toms idee is goed. Tom heeft een goed idee, maar Antons idee is beter. Anton heeft een beter idee. En de laatste, mijn idee is het best of het beste. Ik heb het beste idee. We zien nu dat een goed idee en een beter idee geen krijgt. En dat is omdat we hier een het-woord hebben, het idee, en het is indefiniet. Het is onbepaald. Het idee is definiet, het is bepaald. Uit de context weet je waaraan je refereert. Een idee is onbepaald, is indefiniet. Uit de context weten we nog niet welk idee het is. Dit is het enige geval dat je geen krijgt bij adjectieven en bij comparatieven. Als je meer wilt leren over dit verschijnsel, kijk dan deze video. Daarin leg ik nog iets uitgebreider uit hoe dit werkt met wel een en geen Nou, in elk geval staat er daarom dus een goed idee en niet een goede idee. Een beter idee en niet een betere idee. Maar als het definiet is, dan zou er wel staan het betere idee. En omdat dit een het-woord is, krijg je ook zowel als dit idee is het beste of het best. En ook dit is het beste idee. Want het idee is een het-woord, dus daarom houd je dus ook dit is het beste idee. En trouwens, als laatste, een superlatief is altijd definiet. Het is altijd bepaald, want je verwijst naar één specifiek ding. Dit is het beste. Of deze auto is het snelste. Je weet al waarnaar het verwijst. En nu als laatste, welke constructie kun je gebruiken als iets hetzelfde is? Bijvoorbeeld als je vraagt, welke auto is sneller? Mijn auto of jouw auto? Mijn auto is even snel als jouw auto. Dus even snel als. Of net zo snel als. Of onze auto's zijn even snel. Welk idee is beter? Mijn idee of jouw idee? Nee, er is geen verschil. Mijn idee is even goed als jouw idee. Of mijn idee is net zo goed als jouw idee. Of onze ideeën zijn even goed. Wie is rijker? Koning Willem-Alexander of ik? Nee, we zijn even rijk. Natuurlijk. Dus Kim is even rijk als koning Willem-Alexander. Of dus
Kim is net zo rijk als koning Willem-Alexander en wij, koning Willem-Alexander en ik, zijn even rijk. En je ziet ook dus als je dingen vergelijkt en je gebruikt voornaamwoorden, dan gebruik je die altijd van het subject. Dus hij is even rijk als ik. Ja? Of ik kan zeggen ook andersom. Ik ben even rijk als hij. Dus niet als mij en als hem. Nee, als ik en als hij. Of ook als je wel de comparatief gebruikt, dan kun je wel ook zeggen hij is rijker dan ik. Of ik ben rijker dan hij. De onderliggende zinnen zijn namelijk hij is net zo rijk als ik ben. Of hij is rijker dan ik ben. Dus de onderliggende zin begint weer met een nieuw subject. Alleen het werkwoord is weg. Je zegt dus niet eigenlijk hij is rijker dan ik ben, maar ben gaat weg. Hij is rijker dan ik. Wil je nu meer leren over de comparatief en de superlatief of andere hele mooie dingen? Ga dan naar mijn website. Ik ben namelijk bezig met een nieuwe cursus en dat is Dutch for Intermediates. En daarin leer je de grammatica vanaf A1 naar A2 niveau. Dus dit is een vervolg op de Dutch for Beginners course, waarin je vanaf helemaal A0 naar A1 gaat. En hier ga je dus weer van A1 naar A2. En ik ben bezig met de cursus. Vandaag, 12 maart, staan er 15 van de 23 lessen online. Maar je kan dus al 15 lessen maken. Dat betekent ook dat je nu nog voor een promotieprijs de cursus kan kopen. En een beetje huiswerk voor hier. Ik heb 3 zinnen en we gebruiken in alle 3 zinnen groot. Maar misschien de comparatief, superlatief. Jij moet kijken. Nummer 1 is, mevrouw, deze broek is een beetje klein. Hebt u misschien een blank maat? Nee mevrouw, helaas niet. Dit is de blank maat. En zin 3. Elise en ik zijn allebei 1,72 meter. Elise is dus blank ik. Wij zijn dus blank. Ja, dus kijk hier naar deze 3 zinnen en schrijf de antwoorden in de reacties. En wil je nog meer Nederlands leren met mij en ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan nu. Ik wens jullie allemaal een fantastische dag. Ik zie jullie weer heel gauw in de volgende video. Doei!